Wat is je relatie met Dennis? Ja, Dennis is ook een hele goede vriend van mij. En hij is ook mijn manager nu. En hij is mijn platenbaas. Ik zit nu bij Cloud9. Dus ja, goed hè Dennis? Yo, go! En hij heeft zelf ook een heel leuke single gehad een aantal jaren geleden. Gewoon een vrolijk liedje en een berenpak. Wat gebeurt er allemaal? Ja, ik vind het gewoon leuk om veel dingen te doen. Inspreken van stemmetjes, theater. Ik ga ook weer theater in. Maar daarover 3 weken meer. Maar ja, ik vind het gewoon leuk om te zingen. Ga je weer alleen het theater in? Nee, met een aantal mannen en vrouwen. En ik ga voornamelijk zingen. Maar in het theater. Dat is ook niet nieuw voor jou, want je hebt jaren natuurlijk in het theater gestaan. Ja, klopt. Heel leuk. Heel veilig, heel gezellig. Ja. Wat zou je graag willen doen in het theater? Nou, uiteindelijk zou ik wel heel leuk vinden om een mooi Nederlandstalig liedjesprogramma te hebben. En dan met een mooi koortje. Met 2 we zijn erbij. mannen. Ik kan. Als ik ze kan betalen, dan boek ik ze. Dat is natuurlijk altijd maar Ja, de vraag. Maar er valt over te praten. Dus, Vanavond is hier nu natuurlijk gewoon het feest van de gezelligheid. Maar er zijn in het land, als ik ga optreden, zing ik ook wel eens alleen is maar alleen of zonder jou. Dat overleg ik met de mensen waar ik op een evenement voor sta. En dan kan het wel zijn dat ik helemaal terugga naar een heel klein liedje. Dan zag je vanavond ook Leonie Meijer. Leonie Meijer stond hier op het Tros Muziekfeest en zong een heel klein liedje. En dat vinden mensen ook mooi. Mensen hoeven niet alleen maar vrolijkheid. Willen ook terug even naar een andere emotie.